Tweede boek van Korintiërs, hoofdstuk 1, vers 18. Het sê, zolang als God getrouwd is, ons woord wat julle was, die ja en nee. So dat was nie de manier is dat het nie. Ons woord was nie ja, was nie nee. Of en nee. Ja en nee. So dat is nie dubbelhartig. Evangeliseer van God, Jesus Christus, die deur ons onder julle verkondig is, deur my het te woord is, was nie ja en nee, maar was ja en God. Want hoeveel beloftes van God, daar ook mag wees, in hom en Jesus, is ja en God. Amen. Tot heerlijkheid van God. Deur ons. Daar verbreek die deur en dan ons, deur ons. Die getrouwe van die dienstmeid. Om die getrouwe zaligmaker voor te dra. Wat sy beloftes ja en amen is. En daarom wil ons aan die getrouwe van die dienstmeid van die Heer. Eerste Timotheus hoofstuk, Eerste Petrus hoofstuk 2. Eerste Petrus hoofstuk 2. Vers 2 sê belangstelling. Soos pasgebore kindertjies, dat die onvertel sy naam in die woord, dat hulle daardeur kan opgroei. Waar is ons lange? Waar moet ons opgeneem wees? Dit moet opgeneem wees vir die onvertelse valse melk van die woord. Dit daarop ons moet voel, sodat ons kan daardeur opgroei. Ons kan nie met van die dinge van hierdie wêreld, gaan ons nie geestelik kan groei nie. Maar as die woord van God, die woord van God, waardeur ons opgebou kan word in ons allerheilige geloof. Ja, die woord van God is so baie belangrijk as so dat in die hospitaal en tablette kan opgaan. En daar is een man wat ek op die was eerste dag by die, waar hulle die folders skryf, die leer, het sy daar opgegeven. En later kom ek door na waar hulle die tablette en die deel, en die daar opgegeven. En dan sê preek, praat hy mense moet hulle bekeer. Maar dan is hy ook so verwaard in sy predik. En hy sê dat die mense moet die geboeie van die Here van doen. Die geboeie was moet die wet. Is net soos die 7de dag. Adventisten, die mense hulle, en ook daar is die ander groepe wat praat, wat koekies uitstuur, jy moet die geboeie, en jy moet ook die feestdag onderhoud, maar die nodig om. Ons is nu, die moet nu ons is eigen. En die dag van die wet is voorbij. Ons is die dag van genade. Mensen moeten ook van mij wees met die wet en met die genade. Maar nou is het zekerheid van genade. Maar nou is het zekerheid van aanstekering. Zoals kort kassenwoorden kan ik eens naar de onvervalse melk van die woord. De bijen van die woord van God vervals. Die manier dat hoe die mensen het voordraagt, lees het nou, waardoor dat zij het voordraagt, laat ik van die passen maken. Wat zij ingebrengt dat is heel veel niet schriftelijk wordt gedaan. En wat ik er wat ik voordraag. Die mensen luisteren. En dat verschillende mensen, daar moeten mensen toezichtig wees. Hoe dat je die woord van God voordraagt. Zodat de mensen die cijferwoord van God kan ontvangen. Dat er de gedachten zijn van onderstellen. En dan in vers 7 zegt hij, vir julle dan die vloed, is hy opgevang. Vir julle die vloed. En dat is dinge wat word beantwoord ons. Waar bedoel ons? Waar is ons geloof wat krachtig? Gegrondvest. Dit moet geheel en al wees. Die Here Jesus Christus. En al die beloftes wat daar is, uit die woord van God en die waarschuwing van daar is, alles moet in die Here Jesus.
is hy kosbaar. Deur Jesus Christus vir ons kosbaar is. Alles in hierdie wêreld is verganklik. Is nou daar, môre is dit weg. Maar ons dink aan die Here Jesus Christus, wanneer ons dink aan hom, die liefde waarmee hy ons liefgehad het. Die opoffering van homself as 'n skuld. Die opoffering van homself as 'n skuld vir ons op die kruis van Golgotha. Hy het ons liefgehad op die dood, selfs die dood van die kruis. Hy het homself net onttrek van daardie roeping waarmee hy geroep was, waarvoor hy moet gekom het nie, waarvoor hy moet gesterf het nie. Hy het vir ons het geen aanspraak op hom gehad nie. En omdat ons geen aanspraak op hom gehad het nie, en hy het ons liefgehad, hoort ons liefde ook vir hom te groei, moet groter word, dag by dag, soos ons dink aan die liefde. Wanneer ons dink aan ons verlede, wat ons was, sonder God en sonder dood. Maar ons dink aan die Here Jesus dood. Maar ons dink aan die Here Jesus Christus. Hy het die liefde van God aan ons geopenbaar. Hierin is liefde. En ons dink dat was die liefde, dat God sy seun gegee vir ons as 'n skuldoffer aan die kruis van God. En daarom sê dat vir julle dan nie is hy kosbaar. Vir die ongeloofde, vir die woord, die steen wat hier Galileus verwerk, dit is 'n hoeksteen geword, en 'n steen van aanvloed, en 'n rots van stryd. En dit sê vir die ongeloofdes. En ons dan die hele wêreld, dat die woord en hy ongeloofde is. En al die godsdienste, belydenisse wat daar gemaak word, en sogenaamde kennis wat hulle voordra. Dus dat mensen is zoveel duister in zich verstaan, omdat hulle die woord van God niet onderzoeken. Vanavond hebben we ons die Bijbel studeren wanneer je komt bij ieder vers. En nu dit andere vers zegt, maar het bevestigt. En soms denk je weer gedachten in de kerk, dan heb je dit al gebouwd. Maar als je andere versen leest, wat gevaarlijk is met het, dan zie je dat de burgerlijke nieuwe gedachten is. En waar die verdenking, dan is het helemaal niet zo delen. Of een gedachte dat je gevormd hebt, of nou zo delen, dat weet niet. Of een gedachte dat je gevormd hebt, of nou het verder. En bij hebben die verschillende groepen, zelfs wat genoemd wordt, eerder mensen, hulle neemt een vers, en dan bouwen we daarop, hulle fundament, dus het fundament af van de bouw, en hulle leer alles, en hulle is heel veel, en hulle is weer in de groep, en het verwacht, en daarom is daar, wat vandaag, dus elke plek zie je, nieuwe namen, waarom? Omdat die kennis van die Here, en dat is zo verwacht, maar verwacht, omdat we dan de woord moeten wezen. Ons sterke dagen, dan gaan we zo namen. En daarom was het, dat die woord van de Heer Jezus zei, dat die mensen het verleiden door het woord van hierdie wereld. En ons denkt wat woord van ons geweest van hierdie wereld. Of zo woord geweest als een in Christus. Daar wordt niet verschillende leren geweest, wat ons verdeel aan elkaar. Daar wordt niet verschillende namen geweest, wat ons dan zegt, die ik is daar, en ik is daar, en ik is daar. Maar ons is allemaal één in Christus. En daarom zegt het, die stier waar ik hoor, en dit dat dit, en die wat er daar is, die het staan, omdat er aan die woord ongehoorzaam is, waarvoor dat ook bestemd is. Maar dan wordt het hier gezegd. Maar hier is een eigenlijk oorgeslagen. Dat voornamelijke christendom, een heilige voornamelijke christendom, een heilige de volkers eigendom verkrijgt, om te verkondigen die deugden van God, wat jullie in die duisternis geroepen tot zijn wonderbare licht. Jullie wat vroeger geen volk was, maar nou de volk van God is. Maar nou bewijzen wat ons was, wat ons nog is. Wat ons niet leert, maar wat ons nog ontvangen. Dan denken ons daar aan. Het is alles die ik gedaan heb. En dat drijft ons om meer liefde aan die Heer te bewijzen. Om meer opgeleerd te wezen. En die Heer wat het alles bewijst. De Heer wat het alles bewijst. Want het is alles door ons Heer Jezus Christus. En ons die Heer dank vandaan. Dat de Heer Jezus Christus, hij heeft ons zondes gestemd. Hij is opgewekt met de rechtvaardige gemaakt met ons leven. Hij is gezien aan die rechterhand van God. Wat doet hij dan? De werk van de kruis is voorbij.
wij leven voor ons entiteit. Is die roerpriester aan ons rechter. Waar ons zwakheid verkeerd, hij treedt van ons. Waar ons schuld begaan, hij is daar voor ons entiteit. Wie zijn werk de volbrenning van die kruis. En nou lieve, en doet nog altijd dat werk. En hij is nog steeds totdat hij ons omhaalt. En die Heer moet zeggen mij, dan zullen ze zeggen, waarom kan je dat zeggen? Dat je dat je moet de Heer op je laten om je moet te doen. Wat gaan je dan maken leven? Ga je de muziek maken leven? Ga je de muziek maken leven? Hij zei, die Heer komt niet tegen de zaal om iemand te doen. Hij komt om de koninkrijk hier op aarde te komen. Daar gaan we samen die Heer op die aarde. Maar dat vergeet dat, daar gaan we eerst in opdragen, de Heer komt eerst in kunnen zijn. Dan komt de Heer weer, die Antichrist. En dan gaan we zijn koninkrijk wat is. En dan gaan wij, waar het weer een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, maar zo bij je wonderen en met wat voorbeeld van die kant van God. Daar moeten we ons verhaal op die woord van God. Ons moet dat lezen. Ons moet het net versie trek hier, versie daar. Versie trek hier, versie daar niet. Maar als we dit woord van God studeren, als we vers bij vers en kijken hoe dat het heet, zodat we ons in waarheid van Gods woord kunnen verstaan. Anders zijn we ons helemaal achtergelaten. Daar ben je mensen van zo'n woord dat we hier doen. Maar mensen bijvoorbeeld de woord van God zegt, aan die vrucht zal het woord bekennen. En ons dan aan die verschillende dingen. En mensen zeggen, nee, onze schrift van Heer. Maar die vrucht wijst niet aan. Dat is goede vrucht. Maar dat is een vrucht. Daar ben je vrucht. Maar een oude vrucht, dat is niet net samen. En daarom moet je goede vruchten dragen. Het wordt veranderd, de smaak zal weer. En daarom zeg ik voor jullie niet vloeien. Dat is niet kostbaar. Dat was waar die dingen wat kostbaar is. Kostbaar is. Het zeggen van hoeveel beloftes aan God daar wordt nagedacht. En als dat aan alle beloftes, wat voor ons nagelaten is aan die woord. De Heer zegt, ik zal je daar nog nooit vandaan. Nog maar zal ik het niet. Zeg je het woord dat ik geef. Ik zal je daar nooit vandaan. De Heer zegt je het woord dat ik is ons deel. En ons zullen je dat leren. En daar waren we zo aan. Dat moet ons weten. De Heer is een belofte, het is weg. En daar is ons vader aan. Dan ziet de Heer waar ons gaan. Hij ziet wat ons doen. Hij ziet wat ons doen. Hij ziet waar ons niet. Dat is waar hij is niet. En ons blijft weg. Hij ziet ons, hij heeft ons aan. Want daar is wat verborgen voor zich woord. De Bijbel zegt dat alles is gesproken bloed, de woord van God. Wie ons niet weet. Alles is gesproken. Ons hele leven leeft door. Ons bestemd. Maar die Heer kent ons hart. En dat doet ons niet. En daarom is het dat ons moet verzuchtig is. Leven, maar ons leven voor ons goed. Niet voor die mensen, maar voor die Heer. Hij ziet ons aan. En hij ziet belonen. Niet alleen zien, hij die bij belonen. En daarom zie je dat we hoeveel belofte dat doet, maar wat belonen. Dat is ja, en dan aan. Tot die heerlijkheid van God. Dier ons. Je wordt gezegd, hoeveel 36 en vers 8. Zeg even God, hoe kostbaar is die goede dier met je God. Daarom schrijf je van die mens over de schade van die vrienden. Kostbaar is hier de goede dier met je God. Denk aan die kostbaarheid. Denk aan die kostbaarheid van die goede dier van God. En dan denk aan die kostbaarheid van die goede dier van God. Daarom schrijven die kennis van die mens onder die schaduw van die vleers. Waarom schrijven we ons onder die schaduw van die vleers? Ons denkt aan die moeder. Ja, als ik daar geen beetje van weet. Als ik zie dat ze gaan, dan maakt ze het lawaai. En daar heb je iets hard uit. Ja. En dan maakt ze dat vleer goed. En dan beschrijven we dat.
eie lessen leer. Zelfs bij die moeders of elke dier voelen als ze les van ons. Hulle steunen op die virus. Waarom? Daar is bescherming. Wanneer gevaar ons kan komen. Waar is ons bescherming? Die Heer is ons bescherming. Ja, die zon van daar is die bescherming. Hij ontfermt hemzelf door ons. Die liefde voor ons ontfermt door ons. Dan zegt het in 1 Petrus 4 en vers 7. Dat zegt, die beproefdheid van je geloof is beide kostbaarder als de beproefdheid van je geloof. Zodat we zeggen dat ons geloof wordt beproefd. De beproefdheid ook om te zien hoe getrouw ons aan wordt. De beproefdheid van je geloof, de beproef ons, wanneer ons daar is, waar die Heer is, daar wordt het wees. Ons getrouwd aan zijn wees. Ons getrouwd aan zijn bevelen. Wat hij verlangt van ons, dat ons gehoorzaam aan onze wijsgaven luisteren naar de stem en erkennen en alle volgen. Ons moet luisteren naar de stem van die Heer, maar ons moet hem ook volgen. Wijsgaven luisteren naar de stem en alle volgen. Dus is het verlangen van die Heer Jezus Christus. Als hij goede Heer, hij wil Heer dat ons hem moet volgen. En hij leidt ons op paaien van gerechtigheid. Die sporen van gerechtigheid. Hij leidt ons. En hij zal ons nooit verleiden. Dat is bij je levens de eerste. En die wordt van die wereld. Die wordt van die wereld. En die zullen van die mensen toeverdoen. Dat ze wordt weggeleid van die waarheid. En dan is dat weer beter als God. Maar ons dank ons heeft God zijn woord aan ons aan. En ons kan ons daar, onszelf verwisselen. Ons kan daar onszelf versterken. Hier al die beloftes van God. Wat ja en amen en Christus is. En daarom zeg ik, de beproefing van jullie geloof is bij je kostbare geloof. En dan in Hebreeën 12 en 6 zeggen, die dieren tucht en dat die liefde. Dieren tucht. Nou, verschillende manieren hoe dat dieren. Dit is om te denken, nou, waarom krijg je ons zo zwaar? Waarom leven? Waarom is het ziek? Waarom is het ook? Dit is allemaal dingen wat die Heer op ons brengt, of toelaat om ons te komen, om ons nader en door om ons te komen, om ons nader en door te brengen. Dit is Gods verlangen, om ons altijd nader te brengen. Hij wil aan ons toe, dat hij nog steeds lief is voor ons. Zelfs al wordt ons kastijden. Dit is een manier hoe dat God ons beproeft. En hoe dat hij ons versterkt en geloof. Gods verlangen is dat ons bij je hoort blijven. Net zoals je moeder naar het eventjes bij je hoort even veiligheid. Zo wil die Heer je ons beschermen van die aanval van de boosheid. Maar ons kan niet beschermen als we ons niet luisteren. Zoals daar die tekentjes, als we niet luisteren naar die. Zoals daar die tekentjes, als we niet luisteren naar die moeder van de. En dan net, dan komt daar het gevaar. Maar dan luistert naar de zin, is een waarschuwingsstem wat ik ga. En dan voor steun worden de vleugels van die Heer. Net zo wil die Heer voor ons ook weer die verschillende dingen wat waarschuwen. Hoor ons op. Het is een waarschuwing om steun. Hier is veiligheid. Weg van mij is gevaar. Die Heer wil ons altijd door en nader trekken. Dit is waarom die Heer voor ons al die beloftes ziet. En ons dankt u de waarachtigheid van zijn belofte. Ons dankt ons liefde en de tijd, ons is maar net hier voor de tijd. En hier die tijd geeft ons ook een proef. Ons wordt getoetst. En de Heer toetst ons gehoorzaamheid. Dit is wat de Heer verlangt, gehoorzaamheid. Hij vraagt ons geld niet. Hij kijkt niet aan ons rijk. Hij kijkt niet aan ons rijk. Alles heeft vandaag is gehoorzaamheid van God. Zij schenkt gehoorzaamheid. Om onderdanig te wezen. En wanneer daar gehoorzaamheid is aan zijn stem, dan is daar ook die vrees van die Heer. De Bijbel zegt, zodat die vrees van die Heer is. Die bang is voor de Heer, maar die goddelijke vrees voor de Heer is, omdat hij God is. Die anderen zijn die schepper van die Heer. Maar ons denkt dat hij het ons vader geworden, die ons geloof in onze Heer Jezus Christus. En omdat hij dan ons hemelse vader is, met voor ons komt. Hij geeft ons daad,
voor ons komt. Hij geeft ons dagelijkse voedsel. Hij zal zijn kennis die dieren laten. Hij zal ook die zonder voedsel. En die Heer zal voorzien. Jehovah zijn God zal voorzien. Dan Abraham, van die zaken komt het. Die zaken waren ze. Hij zegt, God zal voorzien. En alles doen. Dan God zal voorzien. Hoe dat zal doen, weet ons niet. Maar God zal voorzien. Dan zit er daar die dame die haar geloven Christus ook onttrekken. Daar in de gevangenis gewerkt, die doodstraf, resultaat. Net als die vader geboren is, de vader en de moeders, dan zou zij moeten sterven. En dan laat doormaken dat zij een christen wordt. En dan zie je dat zij in die geloof, dat zij weg bevrijdt van de moslim. Maar zij zegt dat zij van de 30 jaar, maar ook vrezen die anders moeten gaan. Dat mensen niet christenen worden. En ons denkt dat daar zo bij je dat we niet hebben, dat is niet zo. En dat is bij je geweest. En ons moet ook zo net is. Dat was niet neergeschreven worden, of weggetrokken van die waarheid van Gods woord. Of nooit staan van die waarheid van Gods woord. Of nooit staan op die waarheid. Dit is geschreven. Maar dan de Heer Jezus heeft gezegd, dit is geschreven. Ja, profeet heeft gezegd, die apostels heeft gezegd, dit is geschreven. En ons moet altijd afstaan op wat geschreven is. Die heeft ons woord, die heeft wat niet. Op jullie wonder met het woord kan worden. Lees het. Lees het. Als we dat lezen van Genesis tot Openbaring. Als we niet dat zekere versen leren, ik denk, een iets daarop. Maar als we die hier het woord kan worden van. Want dit is voor ons eigen best. Dit is voor ons eigen best. Als we ons hier het woord kan worden. Daar zie je ook testament wat ons verwijst naar wat nog komt. Wat moet nog gebeuren. De belofte dat God gemaakt heeft in het Oude Testament. Ons leest in het Nieuwe Testament. Ons ziet de beloftes een vervulling gekomen. En ons leert dat God is een waar op zijn woord. Die belofte dat gemaakt is aan de grond van de Heer Jezus, die doel van zijn komst. Het is een vervulling. Maar de Heer Jezus heeft gekomen. Hij heeft gesterven voor ons die belofte van God te maken. Die voorziening van onze redding, van het samenheid, voor verlossing van zonde, voor vrede met God. Met al die zeden van liefde en die christenen van de Heer Jezus Christus, dat ons deel geworden heeft. Hoe waarderen ons dat? Hoe waarderen ons dat? Wanneer we ons zeggen, ons waarderen de liefde van God. En die hele verzoening dat daar plaatsgevonden heeft. Dat zal ons meer gehoorzaamheid doen voor die Heer. Ons zal horen en later getrekken worden tot. Horen en later getrekken worden tot. En dit zijn allemaal dat ons grote liefde aan die Heer zal bewijzen. En minder van ons zijn. Daarom wordt ons leren en liefde. Want dit heeft ons heel graag doen. Maar ons denkt ook waarschijnlijk naar zijn belofte. Alle beloften van God is ja. En dit is een gelofte van een nieuwe hemel. Ons denkt aan die belofte van die wederkomst van de Heer Jezus Christus. En ons denkt aan zelfs en daar die mensen niet alleen. Maar die Heer zal die Bijbel weer teken losgelaten. En die mensen zijn nog steeds achter zijn van het 1000 jaar zullen die zien wat die kracht zullen die zien wat die kracht Christus. En die wonderlijke leven en die voorziening. En daar zullen die zaken voor een tijdje losgelaten. En hij zal weer komen om die mensen te verzoeken. En die mensen van David weer gezien heeft. En hij zal weer kwamen naar die zaken aan de verhalen. Iets gaan plaatsen. En die Heer die zaken zal oplossen. En ons dank God. Die Bijbel gaat losgelaten worden. Maar ons denkt dat die Heer, als die Heer laat hem gaan worden. Jezus Christus die sterke verlosser. Redden we. En hij zal ons zelf. Die mensen daar en daar in de kant zal lang leven. Je kunt zo doodgaan, maar dan zeg je ook al 100 jaar. Maar ons denkt, dood is nog niet uitgevoerd. Maar ons denkt wanneer de Heer alles verkopen heeft. Dan is dood verschil. Geen meer doen. Geen meer doen. Geen meer doen. Geen meer zaken om die mensen te verzoeken. Dat is die wat ik heb. En dan kan ons weer, dan komt die dag van nadenken. Wanneer het dus geleden Zachariah komt zeggen, dan zal de Heer Jezus de koninkrijk van angst
en alles. Met daar zo'n wonderlijke waarheid, en hier wonderlijke en Gods woord. Dat het maakt mensen verstom, wanneer je het woord van God studeren. En alles wat daar nog moet plaatsen. Wanneer ons dan aan de verbonden willen uit de hemels, aan de verbonden willen uit de hemels, en dan kijk naar die sterren, en dan kijk naar verder en verder naar de bloemen. En dan kijk je naar die woord wat gezond. En die vluchtig wat gezond. Weet zoek waardes. Daar is maar kijk die instrumenten wat er weer. Hoe verder een brief van de ziel. Dan zie je dat kennis zal verbieden. Kennis verbieden dag en dag. Dat is geen terug. Maar baie van hierdie kennis trek die mensen vandaag weg van God. En dat is opgeneem in die kennis. En die duivel maakt die mensen zoeken in die baan. En mensen, die maar hierdie mensen, denk wat is hulle van dat weet, wat is hulle doen. Daarom is. En hierdie mensen wat baie kennis het, is mensen wat nie is opgeneem. Hulle wil bewys, en daar is nie maar God. Die laatste zin op die leven. En dan daardie tijd zal al die mensen wat doen, dat hulle weet wat is God is. Dat zal voor God staan. En dat zal God gaan weg van mij. En dan zal we landen en die plek ontvieren. En daar is heel veel aan. Maar je mensen willen ontkennen dat er een helse vuur is. En wanneer de mensen sterven, dan gaan jullie, ja, die gaan jullie doden. Wat doodringen. En ja, zal er een proef van vier van hem. Dat is vier vandaag. Dat is vier vandaag. Maar ons geheel, wat vrij van Satan, verzoeken met ons stand te worden. En die tegenwoordigheid van die Heer, wat verder weg van alles en komt er echt. Daar is niet nodig meer van de Heer Jezus om in te treden van ons leven. Daar zou veel zonde wezen. Daar zou veel verwantschap wezen. Daar zal die man en vrouw op kunnen krijgen. Daar is niet verwantschap. Daar is bij je ieder wat voorbeelden verband met de rode school op jou. En daar gaat het ook van of moeder, zeer zijn dochters, of zou zijn dochters, of zou elkaar dus. Weet je wat we zijn, je begrafenis, dat daar zo'n dikke zijn zeggen. Verlaten niet het was aan elkaar. Want weet, ons zal hier, ons zal niet elkaar, maar moet als een man en vrouw zes verleden. En ons zal ook van die is met onbedoeld lief maken. En onszelf verbonden.